vragen voor degenen die actief hebben bijgedragen aan de totstandkoming van het hele project Your Identity. Nee, wacht even. Niet zo. Nee, jullie mogen zo de borrel. Want ik wil ze ook even naar voren roepen, dan zien jullie ze ook. Bernard van Your World, kom even naar voren. Rob van S. Ja. Rob van S. Interviews en teksten. Pepijn Keukelaar en Hans Brouwer. Van Taste, reclamebureau. Chris Mast. Geweldige bijdrage aan de debatten op scholen. Chris, niet Mast. Van der Meulen. Nee, Chris van der Meulen. Even kijken hoor. Wie is er nog meer die heeft bijgedragen? Tycho, je staat helemaal verdekt achter je camera. Tycho Vos. Ja, en natuurlijk Noorten en ik. En nou ja, tot slot natuurlijk ook de wethouder Grashoff. Dank jullie wel allemaal. Ook bij het uitgeven van een boek hoort foto's en plaatjes. Naast mij Tycho Vos, de fotograaf. Tycho, kun je ons vertellen hoe je het hebt kunnen beleefd dat zulke foto's, spontane foto's van deze jongeren zo te zien zijn? Wel, het is namelijk zo, Chantal Gillard, waarmee ik bevriend ben, heeft me gevraagd de foto's te maken van Rotterdam, of van de jongeren in Rotterdam. En voor mij was het een belevenis, want ik woon al 20 jaar in Nederland. En telkens wanneer je naar Rotterdam komt, zie je de perfecte zonsinval, mooi licht. En dan zeg je, ja, ik kom terug en dan ga ik de foto's maken. Maar nu was ik verplicht de 50 portretten te maken van de jongeren. En samen met de jongeren zijn wij gegaan waar hun leuk vonden, wat hun mij wilden laten zien van Rotterdam. En ik probeerde dan via hun Rotterdam te laten zien. En het zou 30 dagen duren. Het is een project dat uiteindelijk 4 maanden heeft gekost. En ik ben samen met de jongeren dan op zoek gegaan naar alle mooie lichtvallen, mooie periodes hier in Nederland. We zijn begonnen in september. We hebben oktober, november de herfstgedeelte gedaan. En dan december hadden we de kans ook om de winter te portretteren. Dus al bij al was het voor mij via de jongerenproject Your Identity een ontdekking van hoe mooi Rotterdam is. De laatste keer dat ik zo'n gevoel had, was toen ik in Venetië rondzwierf en elke dag duizenden foto's gemaakt. Dit keer heb ik om en nabij zeker per jongere zo'n 200 foto's gemaakt. Dus, en van Rotterdam, een heleboel. Om en nabij 10.000 foto's heb ik zeker gemaakt. En kunt u ons dan ook vertellen over de reële situaties van foto's maken? Daar komt altijd iets bij kijken. Maar is het dan puur, zo ben ik? Want jongeren hebben het altijd gezegd, ja, ik ben wie ik ben. Klaar, zo ben ik en zo hoor ik. En dan horen de foto's ook te zijn. Wanneer ze huilen, wanneer ze, et cetera, et cetera. Ja, het is voor mij een leerervaring geweest. Want verschillende jongeren die zeiden, laten we een foto bij de openbare bibliotheek maken. En ja, ik heb de eerste bij de openbare bibliotheek gemaakt. En toen zei ik, ja, de tweede gaan we ergens anders. Maar op een gegeven moment zei ik, nee, misschien moet ik iets leren. En ik heb toestemming gevraagd. Ik ben in de bibliotheek gegaan. En voor mij was het een openbaring. Want dat was het trefpunt in Rotterdam, denk ik, van de jongeren. Een heen en gaan, heel mooi ingericht. En daar heb ik heel leuke foto's gemaakt. Ze zijn mij direct te hulp geschoten. Ik mocht de foto's daar maken. En vanaf dat moment zei ik ook tegen de jongeren, waar jij wil, daar gaan wij de foto's maken. En zo heb ik via hun dan, probeerde ik via hun ogen te laten zien de puurheid van jong zijn, maar ook hoe mooi de stad Rotterdam is. En ik hoop dat dat geslaagd is. En kunt u dan aan de hand van die foto's bedenken dat andere jongeren door die foto's te zien ook naar hun identiteit zullen streven om te zeggen, oh, dat ben ik en daar hoor ik bij? Ja, natuurlijk, want je ziet, zijn jongeren zwart, bruin, Pakistanis, Marokkanen, Turken. En het leuke ervan is, jij kan ook met de nieuwe digitale technieken kan jij ook mooie foto's maken. Wij nodigen dan de jongeren uit om hun camera's dit keer te gebruiken. En niet alleen maar close-ups te maken van de foto's van de familieleden of kennissen of vrienden of vriendin. Maar dat ze ook met die foto's de stad laten ontdekken. En misschien is het voor Rotterdam de moeite waard een prijs uit te schrijven voor de mooiste foto van de jongeren gedurende een periode. Opdat zij laten zien datgene wat wij gedaan hebben. Ik ben boven de 55. Dus hoe zij zelf
met dit project in hand dezelfde of iets moois kunnen produceren. Want ik denk altijd de creativiteit van jongeren, als je dat eenmaal tapt, dan moet je open zijn voor wat zij kunnen produceren. En ik geloof dat met deze voorzet, dat hun ook hetzelfde kunnen doen of zelfs kunnen overtreffen. Winners speaker, No CV, hier met Tico Vos.